Tja, daar lig je dan. Op je eerste werkdag bij je nieuwe ploeg. Omvergemaaid door een meeuw. Ga je een keer fietsen met je grote voorbeeld Tom Dumoulin, ben jij het sulletje dat valt. Oké, nog één keer dan, vanuit de andere hoek. De meeuw maakt het goed trouwens. Want ja, dit is niet zomaar een eerste werkdag. Dit is Egmond Pier Egmond. De grootste strandrace van de wereld. En de eerste keer dat het hele Giant/Liv Benelux offroad team bij elkaar is. Inclusief ambassadeur Tom Dumoulin dus. En dan ga ik op mijn plaat. Tijdens de verkenning. Omringd door allemaal strandvedettes. Door een meeuw. Dit is een curieuze editie van Egmond Pier Egmond. Nou, dat was Egmond Pier Egmond 2025. Tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken. Doe een duimpje, like en subscribe. Jeetje, ik ben echt keihard op mijn plaat gegaan. Ik denk dat ik echt in jaren niet zo hard op mijn bek ben gegaan. Als het asfalt was, had ik mijn sleutel meegelaten. Sowieso. Hoe maak je een wielset van €2000 stuk in 2 dagen? Nou, zo. En wat is er dan mis? Waarom? Nou, als je het hier vanaf de voorkant... Oké. Wat zou er niet kloppen? Egmond Pier Egmond 2025. Mijn derde Egmond Pier Egmond. Jeetje, al 3 video's. Dit is video nummer 3. Maar vooral mijn eerste werkdag bij mijn nieuwe ploeg. Hey Douwe, Ja? ik wil niks zeggen hoor, maar ik vind dit echt heel vet staan. Ik fiets dit jaar de gravelwedstrijd. Ik vind eigenlijk dat de gravelwedstrijd van Egmond Pier Egmond is een beetje onderbelicht. Ik vind het iets heel leuks, want iedereen kan de gravelwedstrijd starten. Je hebt maximaal 47 mm banden nodig. Dus geen strandbanden, geen strandfiets. Je moet op een gravelbike rijden met gravelbanden. Het is echt lastig. Val me tegen. Val me echt tegen. Het is echt veel moeilijker met deze smalle banden. Hij graaft helemaal in. Dus iedereen die een gravelbike heeft, kan dan ook opeens een strandrace rijden. Dus ja, ik wou dat promoten. Dus ik doe de gravelrace. We waren hier met de hele ploeg. Dus de complete Giant Benelux offroad ploeg. En dat voelde wel heel speciaal. In deze serie gaan jullie het verhaal van het Giant/Liv offroad team op de voet volgen en maken jullie kennis met de complete ploeg. Ons doel is onze stempel zoveel mogelijk te drukken op de gravel- en mountainbike koersen in de Benelux en daarbuiten. En met deze selectie bekende en minder bekende namen willen wij dat gaan doen. Ik heb een heel mooi visitekaartje afgegeven op de eerste dag, zoals jullie hebben kunnen zien. Dus nou ja, nu sta ik eeuwig bij Tom Dumoulin in het geheugen gegrift als die jongen die omver werd gemaaid door een meeuw. Al kwam ik er vrij snel achter dat Tom Dumoulin en ik meer gemeen hebben dan je denkt. Ik kan jullie niet kunnen vertellen wat er aan de hand was. Nee? Nee, dan moet ik je doodmaken. Het is serieus gisteravond om 10:30 mijn plaatje gewoon verkeerd onder mijn schoen. Verkeerd onder mijn schoen gelaten. Maar ja, dus we hadden een deel rijden bij de business race, we hadden een deel rijden bij de elitewedstrijd en we hadden dus een deel rijden bij de gravelwedstrijd. Maar we hadden eigenlijk hier aan de start 1 subtopfavoriet en dat was Mariette Groen. Ik ben Mariette Groen. Ik ben sinds 4 jaar aan het fietsen en ik ga me nu ook op de gravel richten. Ik kom uit de middellange afstand qua atletiek. En door blessures ben ik meer gaan fietsen en toen vond ik dat zo leuk dat ik eigenlijk ben overgestapt. Mijn eerste wedstrijd was de Gravel 150 en daar reed ik 6 keer lek. Ja, en toen dacht ik, nou dit is mooi man, dit wil ik meer doen. Dus vorig seizoen kwam eigenlijk alles op een gegeven moment samen bij het wereldkampioenschap. Ja, eigenlijk wel ja. En daar werd je gewoon 20ste. Ja. Wauw. Ja. Dat is wel heel vet. Nou, sinds het WK denk ik wel van, ik kan op dat niveau mee. En dat wil ik in grotere wedstrijden nu gaan laten zien. Ik woon in Amsterdam en ik kom hier uit de buurt. Dus vandaar dat Egmond voor mij wel een speciale wedstrijd is. Maar als klein meisje stond ik altijd te kijken bij de halfmarathon. Dat was wel, ja, als kind wat op atletiek zat, dan was dat wel gewoon heel mooi om daar die toplopers te zien strijden. Ja. En dan dacht ik altijd zelf, dat wil ik ook een keer doen. Dat is leuk. Ja, en nu wordt het de dubbel. Maar wil je kijken hoe we de kant zitten? De andere kant. Deze? Ah, kom op Tim! Kom op Tim, gewoon omhoog! Goed aankomen rijden, goed aankomen rijden! Dat zal wel niet lukken.
Ja. Wat doe je moeilijk? Ja, mijn schouder zit helemaal op slot. Auw. Wauw. Laat eens zien. Zo. Cool. En nu staan de sponsoren er nog niet op, hè? Dit zijn gewoon blanco shirtjes. Er staat alleen Giant op. Draai eens om. Wat staat er op de achterkant? Douwe. Nee, hier staat Giant. Nee, hier staat Douwe. Onder dit ding. Oh ja, hier staat Douwe. Even kijken. Ja, ik heb dus helemaal niet kunnen ervaren hoe het is om op gravelbandjes die technische stroken te doen. Dus dat wordt voor mij allemaal nieuw. Omdat je voor die... Ja, ik heb alleen maar over het strand gefietst. Niet over de mulle stukken. En toen lag je op je plaat. Toen lag ik op mijn werk. Dus ik heb eigenlijk helemaal niet verkend. Nou, we gaan het bij de strandafgang meteen al zien, denk ik. Ja, ik lig of direct op mijn plaat of... Super stijf natuurlijk. Als je op je bek gaat, dan ga je het wel voelen de dag daarna. Maar goed geslapen. Met wat adrenaline wordt dat ook wel weer opgelost. Ook wedstrijden rijden, maar toen die inspanningen zijn toch anders dan met training. Volgens mij was het de jaren 5, 6 terug dat je nog een paar strandraces in Zeeland hebt gereden. Ja, ik heb een keer in Renesse gereden en een keer in Scheveningen. En dat ging best wel aardig, maar toen had ik wel veel meer vermogen over dan nu hoor. Hey, succes! Ja, dankjewel. Ja, rustig vakje. Ja, heel rustig vakje. Ja. En heel veel plezier. Ik ken Egmond Pier Egmond van hectiek, van superveel starters en chaos, valpartijen, waaiers. En niks van dat was waar in deze editie. Bij de elite vast en zeker, maar bij ons niet. We starten met 60 gravelaars. Veel te weinig. Dus gravelaars, weet wat je te doen staat. Volgende editie, Egmond Pier Egmond. En wij starten redelijk behouden. Ja. Nou, behouden Lars die ging er vandoor als een raket. Een kleine opfriscursus over het parcours. Je fietst van Egmond aan Zee naar het zuiden over het strand naar de pier bij IJmuiden om daar het strand af te gaan en te keren bij de fameuze trap. Die moet je omhoog zien te komen om daarna de terugweg weer in te zetten naar Egmond. Maar je moet nog 2 keer het strand af. Bij Wijk aan Zee om 2 steile heuveltjes op te knallen voor het klimklassement. En bij Castricum om een trap af te fietsen, een à la cyclocross over hooibalen heen te springen. Nee mensen, ik verzin dit echt niet. Hierna is het in een rechte lijn terug naar Egmond om te finishen op de boulevard. Voor de gravelkoers is het rondje precies hetzelfde. Alleen heb je die handicap van de smallere bandjes. 38 kilometer is het maar. Als je hier wilt winnen, moet je foutloos rijden. Maar ik een beetje voorzichtig de eerste strandafgang af, op. Touw is goed weg. Touw is heel goed weg. Je rijdt dat gaatje even dicht. Trap 1 keer goed het gaspedaal in en we zijn met z'n vieren weg. Ik, Tom Bonder en Lars van Ark, dus 3 ploeggenoten en Stef Gielen, een Belg. Even nog een paar minuten strak tempo, oké? En dat ging het zijn, deze wedstrijd. We keken achterom en er was, dit was het. En hebben heel netjes samengewerkt op de heenweg. Gewoon als een echte kopgroep betaamt. Allemaal beurtjes van een halve minuut. Achter! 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 Dit wordt nog veel gekker zo meteen. Ik wou net zeggen, het is fijn dat het geen grote wedstrijd is. Dat was chaos geweest. Dan gewoon een schoudertje. En dan mag de volgende een halve minuut. En zo hebben we het gedaan.
Ik vond eigenlijk dat die Stef Gielen nog wel heel schappelijk zijn beurtjes deed. Als ik met 3 ploeggenoten mee was, dan had ik het wel geweten. Dan had ik niet meegedraaid. Tom Bonder en Lars van Ark, dat zijn 2 mountainbikers. Dat zijn echte mountainbikers puur sang. Maar dit was ook voor hun allebei hun allereerste strandrace. Dus ja, ik als ervaren rot, ik dacht we gaan hier voor het eerste strandafgang af en ik rij gewoon op kop. En dan laat ik de jongens wel even zien hoe het moet. Dus dat heb ik gedaan. Keek achterom, zaten ze natuurlijk strak in mijn wiel. En ja, de befaamde trap. En eigenlijk alles ging super. De eerste strandafgang, dat ging goed. Ik moest even een klein gaatje dichtdraaien, want ik maakte een foutje. Maar niks aan de hand. Wil je mijn gel zitten? Kun je hem pakken? Hoppatee! Het werd een beetje moeilijk om te zien wie waar fietste en wie op de juiste plek zat. Achter hem, achter hem! Ondertussen starten achter ons ruim 2000 mensen aan deze Egmond per Egmond. En dat zorgt voor de nodige hilariteit elk jaar. Dus het kan altijd wat erger met die hectiek. De tweede strandafgang ging bij Wijk aan Zee ging supergoed. Tom Bonder ging voor het klimklassement. Daar had ik die helemaal door. En Lars en ik die rijden er een beetje achteraan. En Tom Bonder wint daadwerkelijk het klimklassement van Wijk aan Zee. En ik word gewoon 10e in het klimklassement. Dus gewoon alle elites erop gelegd. Boven Tim de Klerk gefinished. Dus Tim, kan volgende keer toch wel wat sneller klimmen, hè? Dan begint het eigenlijk een beetje chaotisch te worden, want we halen heel veel grote groepen in en daarmee halen we ook de elite vrouwenwedstrijd bij. En dat zorgt voor wat chaotische omstandigheden. Maar rijden we zo wel met een prachtig treintje van 4 mensen van de Giant ploeg de laatste strandafgang bij Castricum af. En ja, je ziet gewoon dat ik iets minder technisch ben dan mijn collega's. Maar kan ik hier wel Mariette nog een goed duwtje geven? En wil jij trouwens een complete race breakdown zien van Egmond per Egmond, dus de hele wedstrijd, dat kan via Petje Af. Met data-overlay, strategieën, power, etcetera, etcetera. Voor de prijs van een goede kop koffie per maand steun je mij, zodat ik deze video's kan blijven maken. En krijg jij dus toegang tot meer content. Goeie deal lijkt me. Ja, en dan wordt het hier allemaal wat ingewikkelder. Want ik verlies door in dit gedrang de aansluiting met mijn koers. Net zoals Mariette eigenlijk de aansluiting met de koers verliest. En moet ik dus dat gat dichtrijden. Maar dan help ik Mariette natuurlijk ook terug in de wedstrijd. Iets wat, nou ja, voor ons als Giant ploeg heel erg voordelig is. Maar op deze manier hinderen we of beïnvloeden wij ook de vrouwenwedstrijd. Uiteindelijk komt mede door ons werk, dus komen alle groepen weer bij elkaar. Die van de gravelkoers en die van de vrouwenkoers. Dus alles wordt weer geneutraliseerd en beginnen we en groupe aan de finale bij Egmond. Maar ja, dit was anders geweest als wij er niet waren. Kan dit anders? Het werd een sprint à 4 bij de strandopgang. Alleen Mariette die was gewoon in de race om heel Egmond per Egmond te winnen. En niet de gravelwedstrijd, dus gewoon bij de grote dames. Kom op Mariette, door, kom op, bijten! Dus ja, ik was een beetje gefocust op Mariette. En toen keek ik voor me bij de strandopgang en toen waren Tom, Lars en onze Belgische vriend waren gevlogen. Dus dat is een lesje voor mezelf. Altijd blijven focussen op je eigen wedstrijd. Kom op Mariette, sprinten! Word ik vierde in de Egmond per Egmond gravelkoers. Lars van Ark wint, Tom Bonder 2, ik 4. Jij, douwen!
Gefeliciteerd. Wauw man, super, super, super. Lekker luisteren, jij hem op Tom? Ah, goed bezig. Lekker man. Nou, mooi. Dit was echt super. Hoeveelste ben je nu? Derde of vierde? Twee. Ah, super. Ik dacht, dit gaan we heel vroeg aan. Ja, dit is super. Ja, dat gaat het niet over. Ja. Nou, mooi man. Yes! Gefeliciteerd man. Oh man. Weer gewonnen van Douwe, hè? Laatste van de kopgroep, dat is dan misschien nou ja, het enige smetje. Mariette wordt tweede in Egmond Pier Egmond. Haar tweede strandrace ooit. Nou, doe dat maar na. Nou, ik zat eigenlijk vanaf de start gewoon in de groep met dames. Het reed niet heel hard, dus ik kon op zich wel lekker sparen. Wel gewoon lekker mee bereid. Ja. Ik merkte dat technische passages had ik wel veel geoefend. Maar het was toch anders met al die recreanten voor je. Dat was wel vrij chaotisch en schreeuwen dat iedereen rechts moest houden. Ja, in Egmond, strandafgang, weer veel recreanten. Reed mezelf een beetje vast. En toen kon de winnares wel door. Dus dat gat was toen wel geslagen. Ja. Toen de sprint vroeg aangegaan, doorgetrokken, niet meer achterom kijken. En nou, dat leverde de tweede plek op. Maar dit is eigenlijk nog maar de helft van jouw Egmond Pier Egmond avontuur. Het is morgen nog de halve marathon. Ja, ik ben wel kampioen in het verzamelen van tweede plekken. Dus ik hoop wel dat daar dit jaar wel wat verandering in komt. We winnen ook nog met Koerspret, een van de sponsoren, winnen we de business race. Anne en Kevin Planhuizen hebben daar even huis gehouden. En Tom Dumoulin wint het combi-klassement van Egmond Pier Egmond. Morgen is gewoon rennen en je eigen tempo doen. Heel makkelijk natuurlijk. En nu moet je wel echt positioneren, vechten voor je plekje. Door het mulle zand rijden, wat best technisch is. En dat ben ik allemaal niet meer gewend. En dat is veel moeilijker dan gewoon rennen. 30ste in de elitewedstrijd en hij loopt 1:08 over de halve marathon. Crazy snel. Dus dit was gewoon een gigantisch succesvolle eerste werkweekend. Volgende keer, Rick, hè? Op een derde plaats. Jongens, vond je deze video leuk? Abonneer je dan op het kanaal en like die video. En wil jij een hele race breakdown zien van compleet Egmond Pier Egmond met commentaren en al die dingen? Word dan dingendoener. Dan steun je mij financieel en dan zorg je ervoor dat ik nog heel lang deze video's kan maken. En krijg jij dus extra content. Hartstikke bedankt. Moeder van Douwe bedankt. Ja, en dan binnen jullie ook een uitje met mij. Oh ja, en Irene is beheerder van de WhatsApp groep. Dus dat, de moeder van Douwe is de beheerder van de WhatsApp groep. Dus je krijgt echt heel veel exclusieve extra's. We gaan terug naar Groningen. Oh ja, mijn fiets was oké trouwens. Alleen mijn voorwiel was dus die 2 dagen oud. Daar schaam ik me dan wel echt een beetje voor. Die mail. Ja, die mail. Ja, ik hoop dat die mail... Ik hoop dat die mail een goede WA-verzekering heeft trouwens. Want ik ga wel claim indienen. Godsamme, net een nieuw wielset naar de kloten geholpen. Dat wou ik nog even zeggen, dat moet ik er nog even tussen zetten.